Ja, daar is de camera. En ik heb zoiets van, dat kan eigenlijk niet. Niemand in Nederland zou een camera op een dergelijke plek willen hebben, waarbij je eenmaal 24 uur in het vizier bent. Iwan Leeuwin woont op de Maarsehof en zag opeens deze camera vlak voor zijn raam hangen. Hij voelt zich nu enorm bekeken en aangetast in zijn privacy. Die camera is gericht op mijn woning. Dus ik heb geen privacy meer. Alles wat in mijn woning gebeurt, in de keuken, in de woonkamer, slaapkamer bijna niet, maar kan men zien. En volgens mij kan dat nooit de bedoeling zijn. We probeerden het zelf even uit. Dit zou dan het standpunt van de camera zijn. Je kijkt recht naar binnen. Na het plaatsen zocht Leeuwin direct zelf contact met het stadsdeel, maar die konden er niets aan doen. En dus nodigden wij Rob van den Hoven van Genderen uit, hoogleraar privacyrecht, om dit samen te beoordelen. Ja, dat kan nooit de bedoeling zijn. Dus ik kan me best voorstellen dat in het kader van openbare orde en veiligheid, omdat hier schietincidenten zijn geweest, dat er maatregelen worden genomen. Maar dat kan nooit op deze manier. En er is ook geen enkel overleg geweest, naar ik heb vernomen. Verder denk ik dat er te weinig gekeken is naar de aspecten van inbreuk op fundamentele rechten van de burger hier. De burgemeester besloot de camera's op te hangen na een aantal incidenten in de buurt. Er werden meerdere woningen op het pleintje beschoten. We zijn blij dat er een camera hangt, maar niet hier. Nee, en dit is fout. Ik denk ook dat die veel beter, als je hier een algemeen overzicht wil hebben, dat die veel beter hier geplaatst kan worden. Nadat wij contact zoeken met de burgemeester, horen we dat de beelden die de camera maakt, in tegenstelling tot die van ons, niet naar binnen kijken bij Leeuwin. Op deze foto's die we kregen van de politie zijn de ramen waar je potentieel naar binnen kunt kijken automatisch zwart gemaakt. Maar ook dat hadden ze van tevoren moeten melden, vindt de hoogleraar. U moet in ieder geval ook ingelicht zijn van wat gebeurt er met de gegevens. Ja. He, de doelstelling is duidelijk. He. Het verminderen van criminaliteit en zorgen dat... Het heeft ook een afschrikwekkende werking, zo'n camera. Aan de andere kant heeft het ook een hele negatieve werking op de bewoners hier. Want die voelen zich natuurlijk bekeken. Dat is ook niet prettig. De camera is met spoed geplaatst, waardoor er geen tijd was om de buurt vooraf in te lichten. Dat zegt de woordvoerder van de burgemeester. De persoon die toegang heeft tot het beeldmateriaal staat ook altijd onder supervisie.